Ja. Ja, gelijk goed. Tof. Elke tattoo of vind je een oorbel al taboe. Ik vind dit leuk, Gordon. Dat is gewoon druk. Doen we? Mijn zegen Ja. heb je. Je avonturen schaar. Hou je van zwart, hou je van rood of meer van blond, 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 blond. Wie is wel en niet normaal? Hoor je niet? Als we zoveel van elkaar Geen idee wat je zingt. allemaal. Jij hebt vast ook iets speciaals. Als je ook een beetje anders bent, dan zingen we. Ik heb een klein vermoeden dat ze niet zo heel goed is. Soms een klein beetje gek en soms helemaal niet normaal, niet normaal. Ik ben niet normaal, niet normaal, niet normaal, niet normaal. Jij hebt vast ook iets speciaals. Oké, nu is het aan jullie, hè? Zing maar keihard mee. Meteen wel. Ze heeft wel ballen. Zingen we Gewoon doen. massaal. Niet normaal, niet normaal. Soms een klein beetje gek en soms helemaal niet normaal. Niet normaal, niet normaal, niet normaal. Laat het niemand nog vergeten, laat de hele wereld weten, wij zijn niet normaal. Fabrice Buij. Weet je wat ik niet normaal vind? Dat jij op een auditie je publiek laat meezingen. Dat is wel lekker gemakkelijk natuurlijk, Ja. hè, Anke. Maar wel goed gedaan. Dank u. Nu moet natuurlijk het publiek en vooral de mensen in de boksen ook nog super blij zijn van jouw prestatie. We zullen het daar eens vragen. Ingeborg. Ik was meteen eigenlijk enthousiast over jouw bewegen. Ik vond dat dat heel expressief was. En dat heeft mij eigenlijk... Ja, heeft ervoor gezorgd dat ik echt wou afdrukken. Ja. Dat heb ik dan meteen ook gedaan, zonder de toestemming van Gordon. Maar je was er niet tegen. Ik was het ermee eens. Je was er mee eens. Ik Hij was het ermee eens, ja. Ja. Kijk, merci. En dat komt ook omdat je er sowieso hartstikke leuk uitziet, verzorgd. Je bent een leuke meid om te zien. Je hebt een hele leuke expressie in je gezicht. Het enige wat ik dan vond is dat... er waren een paar valse noten, maar goed, daar hebben mijn collega's meer over te zeggen. Ja. Ik twijfelde inderdaad. En bij mij neigde het al ietsje meer naar de nee. Maar Samantha heeft eigenlijk de knoop doorgehakt. Dus, Weer jij? ja, sorry. Ja, soms ben ik wel, soms ben jij het ook. Jij bent Ja. gewoon een goede ziel. Ja. Nou, dat is sowieso een hele oude ziel. Maar ik werd heel erg enthousiast omdat jij zo goed entertainde. En dat heel veel meisjes daarboven en jongens zijn dat een beetje vergeten. En jij Dat is waar. Ja, en jij pakte het gewoon. En ik vind het juist super stoer dat je zegt... en even met z'n allen, hartstikke idee, die microfoon het publiek in. Het gaat om het entertainment. Dat is het allerbelangrijkste van K3. Dat de kinderen je geloven. Nou, ik geloof jou, dus hartstikke zwaar. Ja, en weet je wat het is? Jij hebt inderdaad het publiek geëntertained. En nu gaan wij eens kijken hoe leuk dat zij dat vonden. Lieve Anke, jij moet Emma kloppen. Emma, een ander Vlaams meisje, had 373 sterren. Daar moet je boven. Right? Ja. Zullen we het gewoon het publiek vragen? Ja. Daar gaan we. Lief publiek, hoeveel sterren krijgt Anke van jullie?